Zo, daar ben we al weer zover. Het 10e journaal, eigenlijk een feestelijke uitzending. Vooruit hoe de as met de handel. Waar ben we, Jort Bouke? Dit keer zijn we vlak bij de Westereen. Dit is de ontsluitingsweg als ze van de Westereen naar de centrale afstand willen. En ja, maar ja, wat voor speciaal zullen we hier zien laten kennen? Wij letten hier met heel veel speciaals in. De nieuwe rotonde die vlak in de Westereen aanleidt met een heel leuk vervoermiddel. En Willem, het zou echt heel mooi zijn dat we de voorzitters van de ondernemersclubs hier beginnen. Hè? Ja, want die zullen u vertellen kennen hoeveel leden van hun al op 1 oktober buurs op de handel staan. Nou, ik zou zeggen, zie maar. Ik ben Sjoerd Nutma. Ik woon in Dokkum en ik ben meer dan 40 jaar buschauffeur geweest. En dit is nou gewoon vrijwilligerswerk. Het is een roemvaart, denk je, roemriet, denk je, in Dokkum heen. Normaal komen we net buiten de gemeente Dongerendeel. Maar op dit uitzonderlijk verzoek hebben we dus met plezier gereageerd, bijvoorbeeld Gradwaan. En ik wil tegen Gradwaan. Voorheen riet het tussen Lout en Dokkum lokaaltje. Wat is dit dan? Dit is het Dokkum lokaaltje. Dit riet net tussen Dokkum en Van Waren, maar dit had gewoon een naam gekregen van Dokkum lokaaltje. En toch jorg mij onder de centrale as Ieperding op 1 oktober. Dan wil ik graag van de partij werden. Het lijkt me een geweldig gebeuren. Ja, beslist. En wat doe je dan? Dan riek tussen Jeerwij en Burgum de hele dag wat heen en weer. We zullen mij een paar maanden om man wat uitlassen dat die oren direct wat van genieten kennen en ik dus ook. Je bent het alternatief vervier op de dijk van de centrale Ieperding. Ja, daar gaan ze ons voor vragen. En zoals ik zei, we willen dat graag waan. Ik zou zeggen, daar ga je wel een beetje nog doornemen gewoon. Uiteraard. Vrijwilligerswerk, roenritjes door Dokkum is eigenlijk altijd hetzelfde. Maar dit ben uiteindelijk de krenten in de pap en die wij boven graad waan. Ja. Ik ben Griet Antema en ik ben hier namens de Handel en Ambacht van Waren. En hoe van de ondernemers Doggemeijer op 1 oktober? Nou, als het nou de teller zit, dan ongeveer op 10. Maar ik hoop dat het aan een 2024 wordt. En heb je wel een idee wat je hem dan waarzullen? Dat is nog net helemaal rond. We hadden wel een cluster aan, maar het kan ik wijzen, dus, want één ondernemer wil aardig groot uitpakken. Dus die had dan wat ijs nog zijn plak met de steen, dus dat cluster wordt, dat weet ik nog net. Maar dan gewoon al hier apart. Mijn naam is Frans Wieren en ik ben hier namens de bedrijfsvereniging Zuiderskans uit Dokkum. En hoeveel van die ondernemers zullen aan zijn meiden op 1 oktober? Nou, we hebben in de vergadering hebben we gehoord dat wij proberen alle ondernemers zover te krijgen om samen een treintje te vormen op die handelsweg. En dat zal dan een stuk of 2024 worden. Ik ben Lucas Nauta, ik ben hier namens de OSK en de HIM, de winkeliersvereniging in Kolm. Hoeveel ondernemers van JIM haar al aanmeld voor de Ieperding op 1 oktober? Ik leef op dit moment een stuk of 15, maar dat zullen er volle meer worden kennen. En als je zegt het zullen er volle meer worden kennen, hoeveel hebben we het dan? Nou, ik hoop dat er een stuk of 30, 40 komen. Heb je al een idee wat je hem dan waarzullen? Op dit moment is er nog geen idee, dat mag nog even bepraat worden. Ik ben Henk de Roos en ik ben hier namens de Westereen de Keerpje. Hoeveel Westereen de Keerpje zullen mij doen op 1 oktober? We binnen een handelsdorp, dus we hebben zo'n 60 leden, dus ik doe het net voor minder dan 60. Dat is dus al, ja. Hoeveel haar aan nota ommeldt? Nee, mijn informatie een stuk of 10. Daar kunnen er nog wel een paar bij. Dat klopt, dus we hebben nog wat te doen, maar het is ook nog geen 1 oktober. Is er al een idee wat je dan waarzullen? Dat is alleen natuurlijk voor zich. Als vereniging daar hebben we nog net echt een standpunt om gezamenlijk iets te doen. Mijn naam is Sjerk Faber. Ik vertegenwoordig handel en industrie in Dokkum en omgeving. Hoeveel ondernemers van je haal aanmeld voor de Ieperdingsakte op 1 oktober? Ik ben er net exact van op gehecht. En wat ik dat nota weet is het rond de
2024. Nou, we hopen natuurlijk dat er nog minimaal zoveel bij komen. Om dan toch het Dokkum met hem krieten goed op elkaar te zetten. En dat geldt natuurlijk net alleen voor Dokkum met hem krieten, maar ik vooral de dorpen daarboven die ben je nog net verdiend worden. Maar toch wel, ik neem maar Oostenrijdskerk en Ternaat en Ajem. En daarbij met je allen, want dit is natuurlijk een prachtig initiatief. Maar met je allen wel even dragen. Vanaf zaterdag 5 uur tot met zondagavond 8 uur wordt het gedeelte Boppenwei afgesloten wat bij het tuinvoorlangs loopt. Dus de noordoostzijde van de Boppenwei richting de Westerrijn, die wordt afgesloten. En wat gaat er dan allemaal gebeuren? Dan wordt de aansluiting gemaakt die we hier aan die kant zien liggen bij de rotonde. Die aansluiting wordt gemaakt op de Boppenwei. Dan ligt hier vlakbij de Turbo-rotonde een groot tuincentrum. Kunnen de mensen daar nog wel komen het komend weekend? Ja, er is contact geweest met het tuincentrum en er wordt een voorziening gemaakt zodat het tuincentrum gewoon van het weekend bereikbaar is. De grote uitdaging bij dit werk was toch wel de complexiteit en de planning om alles gewoon voor die tijd op tijd gerealiseerd te hebben. Dat is de grootste uitdaging geweest hier bij dit gedeelte werk. En niet alleen hier dit gedeelte in Noord, maar ook langs de hele centrale as. Nou, zijn er ook nog wel wat milieuregels? Hebben jullie daar nog tussen haakjes last van gehad? Last niet. Dat betekent dat wij voorzieningen hebben meegenomen bij de realisatie van de centrale as. Hier op dit gedeelte, Noord 3, is ook een hele grote faunapassage aangelegd. Hier richting het skielige Piepke, daar wordt de EVZ Godloos-Singel is er aangelegd. Dus in die zin wordt er rekening mee gehouden en worden de voorzieningen gebouwd voor de ecologie. Als het straks klaar is, ligt er natuurlijk een fantastische verbinding vanaf de N31 tot aan Dokkum. En het is een heel mooi project geweest om aan te mogen meewerken. Heel divers, grootschalig, best wel spannend ook geweest om alles op tijd en binnen budget gerealiseerd te krijgen. Dus dit is echt een heel mooi project. Hoe ziet de planning er voor de komende weken uit? Voor de komende weken ziet het er als volgt uit. Dit weekend inderdaad de afsluiting van de Boppenwei. Dan vervolgens waar we nu staan, dat wordt geasfalteerd. Dus de centrale as die wordt geasfalteerd. En richting de Turborotonde, de Westerrijn, die wordt gefaseerd aangepakt. Dus dat betekent eerst de ene helft van de rotonde gaat eruit. Dan wordt het verkeer over de oostelijke baan geleid. En dan de week erop gaat het andersom. Dus de Turborotonde verderop bij Tuin en bij Sanjesvertier, die verdwijnt. En dat gebeurt de komende weken. 10 jaar geleden werd die Turborotonde aangelegd als zijnde een onderdeel van de centrale as. En dan gaat die weer weg. Ja, plannen veranderen. Zo zien we weer dat je 10 jaar geleden, wat toen bedacht werd als zijnde heel verstandig om iets te integreren. Ja, dat kan er nu compleet weer anders uitzien. Wanneer kunnen auto's voor het eerst over dit deel van de centrale as gaan rijden? Over dit gedeelte 1 juli. Dit gedeelte is dan Noord 3, dus de aansluiting bij de Westerrijn bij Veenwouden. Dat gedeelte is 1 juli klaar. De centrale as, dat wordt in de week van 3 oktober. Jan en Jekker steeds. Oké. Hartstikke mooi. Goeiedag. Goeiedag. Jan Veenstra. Jan Veenstra. Jan Veenstra. Mooi dat we hier binnen. Wij zijn in 1989 naar huis, mijn huisverkeer begonnen, onder de Boeterwei. En in 1990 hebben we het eerste stukje grond gekocht in de Westerrijn. En in 1999 hebben we plan maken om bij Groenrijk te gaan. Nou, dat slagen vrij snel met de organisatie en ze willen dus er graag bij gaan. Dat in maart 2000 ben we begonnen te bouwen. En 24 oktober 2000 ben we hier begonnen als Groenrijk 1 januari 2015 ben we als tuin verder gegaan. Dat is onze eigen organisatie. We werken hier op het moment met 3 vennoten. En we hebben hier in de Westerrijn hebben we een man is 15. En dan hebben we in Ljouwtek nog een vestiging. Daar werkt mijn zoon. En daar werk ik nog een man als halve. Ga je er wel eens hoe in zitten hoe het aan komt met de centrale as? Ja, want je hier natuurlijk in 2003, toen de Turborotonde online is, toen zie je een kate vol met mensen van de gemeente en de provincie. En toen waren de Turborotonde opleveren. En toen zeiden ze van, nog eens gefeliciteerd, jou had het eerste gedeelte
van de centrale as is nou klaar. Dus Joop ben klaar voor de toekomst. Nou, en in 2005 ben de plan al hier wijzigen. Toen is het eigenlijk van 2 baansdik naar 4 baansdik. De ontsluiting dat baarde dus toen wel echt zwargen. En daar ben ik net eerst goed in verzoenen. Dus wij hebben, nou, ik denk wel een 25 keer bij het projectbureau geweest om te praten over ontsluiting en dat soort dingen. En uiteindelijk ja, had het hier tot resulteerd, zeg maar. En ben je nou een beetje tevreden hoe de dik er nou heen komt te lezen? Nou, als je de dik wordt natuurlijk prachtig mooi inpast in het landschap. En dat vind ik toch echt wel een compliment waard. En de natuur maakt zich natuurlijk weer ontwikkelen. Wij door de rekken bijdragen als eigen bedrijf. Je wie op de zijkant van het bedrijf in al wat kapt. Daar hebben we nou in de winter daar ongeveer 2.500 bjemkes weer aanplanten. Heel divers, dat er brotte bijen op vleugen vogeltjes. Wij hebben hier aan de voorkant dat stukje dik wat afwaardeerd wordt richting de rotonde. Dat hebben wij erbij gekocht van de gemeente. Nou, ik hoop je toch dat de gemeente daar ook wat meewerking aan verlenen wil. Dat we daar een paar eyecatchers deel zetten kunnen. Dat je dus eigenlijk al op een grote afstand zorgt van, nou daar zit tuin. Ja. Dus de mensen weer nou op een rotonde. Zijn dus bedrijf en ze kunnen de trontje pakken. En slaan na en ze weer een bedrijf. Als ze nou zeg maar de tennishal voorbij rijden of de afslag richting Veenwouden. Ja, dan is pas de volgende afslag bij Hudde Griep. Ja, en wil men dan nog weer omrijden. Goh joh, wat mag ik zeggen joh. We zien er ook te zien, bij wat waar achter u zit. Maar ik bij deze aflevering hier weer een prijsvraag. En deze gaat over wat u achter u leidt. Hoe lang is de faunapassage over de Vlomste leien? Dat zullen we graag van hem weten willen. En als je dat antwoord had, dan sturen we naar het ondersteunende mailadres. Al je meiden succes. Dit is de 10e aflevering van uw journaal. Maar we werden afscheid van wie hem nemen. Maar eigenlijk nemen wij afscheid bouwen van een heel bijzonder plakje. Ja, Willem, dit is eigenlijk een dubbele afscheid. Want wat hier achter u leidt, deze rotonde binnen een paar weken is deze er net meer. Dus wat dat allemaal aan staan we op een punt van een dubbele afscheid. Maar er komt wat moois van in het plak bij waarom. Best en verachtig. En nou weer een hoor keer misschien West en dan hebben we hier heel wat moois te leiden. Nou, ik zou zeggen bedankt voor het zien. Graag tot een andere keer. Tot ziens.